officieel operationeel verklaard voor de Belgische luchtmacht. En we krijgen dus vandaag een eerste voorstelling. Ook een eerste versie, want uiteindelijk van dit type toestel, de NH-90, zijn er twee versies beschikbaar binnen de Belgische luchtmacht. Eén is voor de, dat zeggen, meer voor de troepen en het andere toestel, daar komen we later op terug in de namiddag, wordt gebruikt voor de vervanging van de Sainicole voor de search and rescue en maritieme operaties. Onze aandacht gaat nu naar deze versie bij de NH-90, de MTH, de Military Transport Helicopter, gestationeerd in het achterste smallveld Bovenschijn. Dit is een allereerste demonstratie gaan geweest. We gaan gewoon de toestel even voorstellen. Dat hij het cargo swing van de opdracht wat overgaan wordt. Supply machines and all moving and coordinating together. Modern technology, brand new NHI Air Operations team, dat is gezorgd dat deze vracht geconditioneerd is en uiteindelijk in condities opgetransporteerd worden onder andere door de helikopter. Het toestel zelf wordt niet zo een rij wordt, de hulpbare helikopter kan dan maximaal en het kan onderaan dus een vracht meedragen op de cargo sling, de naam zegt zelf, cargo, vracht, sling, dan de kabels en alles wordt ingebruikt om te voeren met het toestel. We hebben daar een cabineoperator, dat is de adjudant Platje Bart de Pla. En de hoistman, de man die ondertussen vandaag dus die lier, wel niet de lier, want we hebben geen lier, het is gewoon een kabel onderaan. Maar dus hebben we ook nog de corporaal Klaas Huigen. That's nothing for this helicopter to lift. Nothing at all, but a good demonstration, and it makes for a great picture. As well, the Rolls-Royce turboshaft engines, developing about 1,662 kilowatt or 2,230 shaft horsepower each. And some of them, of course, into the General Electric turboshaft engines too. And this helicopter has an impressive forward speed too of 186 miles per hour, 300 kilometers per hour, and a range of about 800 kilometers. Service speed 6,000 meters or 20,000 feet, and climbing about 170 per minute. So when they start collecting, they start getting up, and you go there pretty quickly too. Very impressive. Again, the NH Industries NH-90. Het ontwerp van dit toestel dateert natuurlijk al wel enkele jaren terug. Het is eigenlijk een consortium, het is een samenwerking van 4 landen die op zoek waren om een veelzijdige helikopter te bouwen ter vervanging van een hele reeks
toestellen zoals de UH-1, zoals de Puma's, de Lynx helikopter en de Seeking helikopter. Al dus heeft dus Italië, Frankrijk, Duitsland en Nederland samengewerkt bij het ontwerp van dit toestel. En natuurlijk respectievelijke firma's, Augusta in Italië, Eurocopter Frankrijk, Eurocopter Duitsland en Fokker Nederland, die dus samengewerkt hebben bij de ontwikkeling van dit toestel. Ondertussen is ook de Belgische luchtmacht geïnteresseerd geweest ter vervanging van onze vloot, onder andere de Seeking helikopters. En ook een beetje gedeeld de opdrachten van de A109, die we later aan het werk zullen zien. En al dus heeft de Belgische luchtmacht zich 8 toestellen aangeschaft, 4 van elk type, dus 4 toestellen in deze versie, dus de militaire transporthelikopter, en 4 in de versie van de NFA, de NATO fregat helikopter. Maar daarover straks meer. Dus dit toestel wordt dus ingezet, zoals gezegd, voor het vervoer van materiaal van troepen. Kan natuurlijk ook omgebouwd worden en gebruikt worden voor speciale operaties, elektronische oorlogsvoering, ook als vliegende commandopost en natuurlijk ook parachutisme en heel belangrijk, medevac. Dus in ieder geval van requesten, ik weet niet hoeveel, daar hebben we nog niet hoeveel brancarders of vraagwerkers kunnen eigenlijk gemonteerd worden in het toestel, maar het zal er wel enkele zijn, dus we doen dat dan inderdaad ook ingezet worden als medevac. Well, the only helicopter we'll see moving here today will be the Apache. That's the Het kleine voertuig, deze light utility vehicle, dus een licht gebruiksvoertuig voor de paras of andere troepen op een speciale troep op de grond, en gaat nu een dynamische voorstelling doen. Enkele doorvluchten, vooral nu, hoge snelheid, dus wel een verschil met de vorige edities van helikopters. Hij haalt een snelheid van 160 knopen, dat is een beetje de luchtvaartterm voor de snelheid. We werken met knopen, maar dat is opgebouwd maal 1,8. Dus we spreken hier toch 300 km per uur, een doorvlucht van de NH-90. Listen to that power, there it is. That's what they and you get an idea of its weight when you hear that coming as well, as those rotating wings just beat the air into submission, and that is a powerful and fast helicopter. Again, capable of 186 miles per hour, 300 kilometers per hour. Een van de, ik kan zeggen, zeker niet negatieve effecten, maar toch iets waar je rekening mee moet houden, is het downwash. Dus uiteindelijk zo'n enorme schroef die draait met een diameter van 16 meter, vrij grote ballen van die schroef. En dat creëert natuurlijk een zeer grote druk naar onder, want natuurlijk, ja, het toestel moet nog altijd in de lucht blijven hangen. Want het geeft een neerwaartse druk, je zal dat straks wel zien bij de landing hier, ik kom zo dadelijk landen, aan de beweging op de grond, de luchtverplaatsing op de grond tijdens de landing van zo'n NH-90. Dus dat is een van de punten waar men zeker moet rekening bij houden bij operaties, dan later zeggen bij maritieme operaties, is deze downwash, dus deze druk van deze schroeven naar beneden toe tijdens landing of tijdens operaties op lage hoogte. Picking up the nuances of your language, Chris, and I'm just loving it. Now you say hover is the English term, if you call it, I'm not even going to go close to trying to say that. There you go, and so many of our aeronautical terms are French. But look at this now, and it looks like it weighs nothing. Now this is the helicopter coming in, and you were pointing out this, the downwash is pretty impressive. Helicopter pilots also have to be very careful of not getting caught in that downwash.
if in transition of flight they do, you can press them and as they get caught in it right down to the surface. So again, as they approach their hovers and they start to pirouette as they are right now, and they change direction, they must be very careful about settling with power. They don't want to get caught in that downwash and pressed right down to the surface. So very softly, gently, our crew working very hard, setting down the NH-90, and again, they can't hear your applause way up there, but they can see appreciation. So you want to take your caps off and give them a wave, get your hands in the air, and wave to our servicemen and women, of course, that serve Belgium in such a great way, defending her with equipment like this, and it speaks to their professionalism and what they've been trained to do on our behalf. So there you go. There's our crew in the NH-90. Give them a big wave of appreciation, please.